Ja, we kunnen veel kanten op. Veel kanten. Je hebt een keer gezegd dat je niet de politiek in zou gaan omdat ze je zouden doodschieten. Oh ja. Is dit ook... Mij schieten ze sowieso dood. Is dit ook iets wat je met je... Bro, ik denk, deze kan uit het niet zeggen. Ik dacht, oh, fuck. Ja. Maar is dit ook iets wat je heeft weerhouden om de politiek in te gaan? Of is het sowieso niet iets wat Weet je wat is met politiek, bro? Ik ben niet bang om doodgaan. Laat ik dat gewoon voorop stellen, weet je toch? En vooral niet als het voor iets is, snap je? Wij zijn niet bang voor dat, maar... Als de politiek echt iets zou kunnen veranderen... dan was het illegaal geweest, weet je toch? Zo zie ik het. Want als we kijken gewoon naar de feiten... Weet je toch? Gewoon kijken naar de feiten. Uiteindelijk, als je iets wil weten, moet je naar de feiten kijken, toch? En niet naar de verhalen die eromheen worden verzonnen. Wat doen politici als we kijken naar de feiten? Ze maken het moeilijker voor de burger, maar ze maken het makkelijker voor de multinational. Als we kijken naar simpele dingen, zoals bijvoorbeeld de gezondheid van jouw burgers. Je bent een politieke partij of je bent een politiek stelsel. Jouw burgers zijn niet meer in jouw handen qua zorg. Het is verkocht. Je hebt het verkocht aan derden. Een particulier bedrijf is de eigenaar van de zorg van jouw mensen, van jouw volk. We worden verplicht om een barkie 20 of weet ik veel, afhankelijk van het pakket wat je hebt. Maar we zijn verplicht om zorgverzekering te betalen. Waar is die vrijheid van keuze gebleven? Stel je hebt geen inkomen. They don't give a fuck. Betalen. Stel je zit in een fase waarin het super slecht gaat. Je hebt gewoon niet genoeg om te betalen. Ja, nee, maar je krijgt zorgtoeslag. Misschien is dat niet genoeg. Ik ken mensen die serieus gewoon honger hebben, bro. In Amsterdam, je weet toch? Begrijp je? Maar je wordt wel verplicht om te betalen. Doe je het niet, krijg je schulden. Na schulden volgt er een deurwaarder. Na deurwaarder volgt er shit van je afpakken. Waarom? Je bent een staat waarin je een heel politiek stelsel hebt. Je kunt zorg dragen aan je mensen, maar je verkoopt die zorg, verkoop je gewoon. Van zoek het maar lekker uit met die mensen. We don't give a fuck. Het is niet van ons, het is van een particuliere partij. Zoek het maar uit met ze. Hoe kun je de zorg verkopen? Daar waar ik zie dat er bijvoorbeeld andere landen zijn waarin de zorg nog steeds van de staat is. Sterker nog, het is gratis. Ziekenhuizen gratis, dit gratis. Ik zeg niet dat Nederland dat misschien aan zou kunnen financieel. Maar Nederland is best wel een welvarend land, man. Ik denk dat op het gebied van zorg... dat had nooit verkocht hoeven te worden aan een particulier bedrijf. Je weet toch? Ik praat over de zorg. We hoeven niet eens te beginnen over belasting, anders schiet ze me hier dood misschien. Maar binnenkort ook betalen om belastingaangifte te doen. Kijk, die vond ik wel gek. Ja, maar die is echt gek. Ja. Dus je toch, ik denk niet dat politiek het antwoord is. Maar als je echt shit kon veranderen via de politiek, dan had ik er wel over nagedacht. Je weet toch? Maar ik geloof dat niet. Maar ik denk dat wij, dit is verandering, bro. Dat is elke revolutie uiteindelijk, van het begin van de tijd tot nu, is altijd aan de hand van de microfoon geweest. Je weet toch? En ik denk dat dat gewoon het belangrijkste is. En jij toch? Mensen onderschatten denk ik tot op de dag van vandaag nog steeds wat voor machtig wapen de pen is, man. Woorden, je weet toch? Woorden, absoluut, bro. Ja, echt. Man. En vooral dit soort shit. Dat we nu zelf programma's kunnen maken die gewoon worden gecheckt. Ja. Dat we zelf nu in staat zijn om ondernemingen op te zetten die powerful zijn. En de toekomst, je weet niet naar waar het kan uitgroeien. Snap je? En dat soort dingen. Ik ben nu vooral naar dat aan het kijken. Wat een beetje nu allemaal gaande is, wat gaat groeien, wat niet. En daar waar je misschien kan sturen, daarachter komen mensen in gesprek gaan proberen te inspireren.